We zijn in München, Duitsland, voor de wereldwijde onthulling van een auto uit China. Hier in wat het hart van de Europese auto-industrie wordt genoemd, wordt zometeen een elektrische SUV onthuld die ontwikkeld is met AI als uitgangspunt. En met een beloofde vanafprijs die AI in auto's bereikbaarder maakt dan ooit. Ik heb het over XPeng. En wie het merk kent weet dat je het eigenlijk beter een techreus kan noemen dan een autofabrikant. Want ze maken ook humanoid robots en zelfs vliegende voertuigen. En hier wordt zometeen een auto onthuld die in 64 landen gaat rijden, waaronder alle Europese landen waar het merk nu al aanwezig is. Dit is een van de oprichters van het merk, He Xiaopeng. Onder zijn leiding maakt het bedrijf niet alleen razendsnelle computerchips, maar bouwde het ook een zelflerend AI-platform dat ook gebruikt kan worden voor robots, vliegende voertuigen en auto's. Het is zelfs zo goed dat Volkswagen in China de zelfrijdende techniek van XPeng toepast in hun auto's. Techniek die je vanaf nu ook vindt in dit nieuwe model, de L03. Hun meest compacte en daarmee meest bereikbare model tot nu toe. In Nederland kennen we de P7 Plus, de G9 en de G6. En deze L03 komt daar dus nu onder. Ja, je ziet het, het is een SUV-coupé met een aflopende daklijn. Ontworpen onder leiding van Juanma Lopez, een designer die eerder werkte voor Ferrari. En ook dat zie je gelijk. Hij heeft een sportief en gestroomlijnd uiterlijk en dat merk je bij een elektrische auto ook gelijk in de grotere actieradius. Heel veel bijzondere details, zoals die brede achterkant met die luchtopeningen hier en de achterruit die helemaal strak wegvalt tegen de randen. En aan de voorkant deze bijzonder vormgegeven koplampen met een motorkap die lager ligt dan de wielkasten en dat geeft hem gelijk een heel sportief uiterlijk. Hij is te kiezen met 2 batterijvarianten en de aandrijving op de achterwielen of op 4 wielen. In het eerste geval heeft hij 245 pk en met 4wielaandrijving stijgt het vermogen tot 388 pk. Kies je voor de normale batterij, dan heeft hij een actieradius tot 445 kilometer. Neem je de grotere batterij, dan loopt de actieradius op tot 520 kilometer. Snel laden kan tot 236 kilowatt, waardoor je tot 365 kilometer bijlaat in 20 minuten. Binnenin een overzichtelijk en luxe interieur waar alles op en aan zit. Standaard een gigantisch panoramadak, elektrisch verstelbare stoelen met verwarming en ventilatie, bediening met je stem of via dit grote touchscreen hier in het midden, uitzicht op een gigantisch head-up display van bijna 27 inch en er wordt hier gefluisterd dat alles wordt aangeboden voor nog geen 37.000 euro. Een elektrische SUV-coupé met zoveel luxe, die range voor die prijs, daar zullen heel wat mensen gevoelig voor zijn. Ja, en hoe zit het dan met die AI? Nou, je moet dat een beetje zien als bij een iPhone. Stel, je koopt een nieuwe iPhone 18, dan kan je vervolgens nog kiezen uit verschillende varianten. Hoe meer geld je uitgeeft, hoe meer de iPhone kan en hoe sneller die werkt. En dat is dus hetzelfde hier bij deze auto zo. Je kiest dus voor brainpower in plaats van horsepower. Rekenkracht in plaats van paardenkracht dus. En afhankelijk van welke variant je kiest, kan hij volledig qua hardware en software ingericht zijn op autonoom rijden. Dus zodra lokale wet en regelgeving dat toelaat, kan de auto volledig autonoom met jou op pad. Hun AI-platform is zo gebouwd dat het continu leert uit praktijksituaties. En die kennis wordt vervolgens via updates gedeeld met bestaande auto's van XPeng. Daardoor worden de modellen steeds slimmer, veiliger, intuïtiever en comfortabeler.
Maar hij is ook praktisch doordacht. Hier voorin een bagageruimte van 89 liter met een handige afvoer. Dus stel die bak is een beetje vies geworden door de laarzen die je erin gekiept hebt, dan kan je hem gemakkelijk even afspoelen met de tuinslang. Achterin bagageruimte voor 367 liter en die wordt ruim 1,6 kuub als je de achterbank nog plat gooit. En over die achterbank gesproken, ook hier vind je nog handige bagageruimte in de vorm van deze lade. Een auto die de technologie en ervaring van het merk dankzij zijn formaat en prijs nu echt naar de grote massa kan gaan brengen. Na de zomer kunnen we voor het eerst met deze auto op pad en natuurlijk zie je dat ook bij ons in Autowereld.